Frieske Squall schreeuwen een dikke hit voor een nieuw album en beklimmen tijdens de finale het podium om op te treden van meer dan 900 man publiek. Nou maar hoop je dat ze hier op een jouw je smetvrees hebben, want dat zullen wel druk worden bij de wc's. Het is tijd voor weer een nieuwe aflevering van Jong Junior, Jurre. En zullen we samen voedsel in de hand wasken? Jurre, haast gelijk. Zit. De zesde finalist van dit jaar is CBS Ed Haskerfield van de Jouwer. Dit wie haar online auditie via www.jong.nl. Nou, dan kan ik je hem vertellen. Je bent terug naar de finale van Jong Junior 2024! Wat een power in de jouwer. Deze klasse had het goed begrepen en een soort energie in de auditie stoppen. Als de tarreding van de finale show correct zo goed is, dan zal het publiek wat belipje. Gauw aan de slag! Oké. Begin met de brainstorm, want die hebben we nodig om een goede tekst te schrijven. En het onderwerp is... Hygiëne. Maar eerst is het tijd voor een feestje. Ja! Kom er maar in, want Joelle is jetjejoerd. Lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria. Hippe de piep! Hey Joelle, hartelijk gefeliciteerd, maar niet. Hoe oud bent je worden? 11. Alve uur is alweer. Dat is toch prachtig. Wat een mooie leeftijd. Best maar een uur jonger dan dat ik ben. Geweldig. Hey Joelle, doe je straks die taart u deel, want dan ben je vanzelfs. Ja. Maar maat ze dan in de klas eerst de handen wassen? Ja. Waarom nog? Want je hebt bacteriën misschien aan je handen. Ja. En dat kun je dan aan die taart besmetten. En dan gaat het over. Oké, dus dan krijg je die bacteriën misschien binnen. Ja. Oké, Jim Janet. Handwasje! Even een handje eten als er skin binnen. Hartstikke mooi. Waarvan je hem had er zin in taart? Eten! Lekker man. Nou, dat weer een hele taartje, maar als je hem eet, dan ben je wel echt een steltje bargen, hè? Oké, ik ger het. Heel goed. Vraag. Wat is hygiëne? Hessel, Nou, dat is schoonmaken bijvoorbeeld met een stofzuiger. bist jou hygiënisch? Niet altijd, Wanneer net? bij het eten. Oké. Hoe hoort het dan? Omdat het van jou moest. Oh. Oké, dat moest van mij, ja. Elisa, bist je zelf een beetje hygiënisch? Ja, ik ben heel erg hygiënisch. En, hoe ken ik dan Sjen als je heel hygiënisch bent, toch? Nou, ik doe om de dag nieuwe kleren aan. En ik maak alles al elke keer schoon. Maar wat zou er gebeuren als je nooit meer met skimmatjes zoekt? Bente? Dan krijg je schimmel. En dat worden we natuurlijk net, hè? Nee. Nova, tik hem aan. Oeh, dat is een beetje weer te hand. Hast je niet handen wassen? Ja, Waarom? omdat het hygiënisch is. Ja, heel goed. Jinte, wat heeft er mooi dan? Nou, dit is een labboek. Ja? Dat gaat over hygiëne en dat hebben we maken omdat ons onderwerp over hygiëne gaat. Hé, wat zit er al hierop? En dit binnen bacteriën dan, Oh ja. En wat is dit? hygiënse, die hebben we zelf bedacht. Ambulance en hygiëne, maar elkaar is hygiënse. Ja. Hé, en is jou een beetje een skimplak? Vaak wel. En wanneer net dan? Nou, bijvoorbeeld, wij hebben een hut in het bos en er lijkt heel veel hoenenpoep. Snapstrek wel zien? Ik heb wel eens een keer instien en in zijn fiets iedere keer in. Kun je nog een voorbeeld nemen van momenten dat je net hygiënisch bent en dat je dan ziek wordt, hè? Bijvoorbeeld naar het poepen of plassen net in handen wassen. Ja. Dat is een beetje vies. Ben er een soort mensen die dat dan toch het ding staan? Ja, Hildert in de klas. Dus Jildert gaat naar de wc en dan was ik het in handen. Vaak net. Hey Jildert, Ja. uw betrouwbare bron.
Heb ik jet van Jurre? Dat stond net altijd in een handwaskers naar het pisje. Nee, net altijd. Hoe kan dat? Omdat ik vaak geen zin in heb. Nee. Maar het poep neuk het wordt. Oh, maar naar het pisje net altijd. Nee, net altijd. Nee, want het is elke keer wel skingenaag. Ja, Dus dan is het dus zo naar het poepen doen, maar je wil je handen wassen, maar naar het pisje moet er net altijd. net altijd, maar wel eens. 1 keer in de week of zo. Nou, je keer, 2 keer per dag, maar Oh, dus Jildert, de slogan van de dag is... Na het plassen. niet altijd je handen wassen. Hey, maar is het ik goed om altijd super skin te wezen? Hessel. Nee, want kijk, dan, als je dan 1 keer ziek wordt, dan word je gelijk heel erg ziek, omdat je niet eraan gewend bent. En of we nog gaan, hoe douchen? Hoe vaak douche je in de week ongeveer? Om wel skin te wezen, maar ik ben net te skin. Femke. Nou, ik denk 3 of 4 keer in de week, want te veel is ook niet goed. En 5 of 4 keer per dag handen wassen. Ja. Dat is genoeg, denk ik. Ja. Hoe vind je het nou dat je als klasse mooi doet met Jong Junior? Vet cool. En waarom- Ja, ik net verwacht eigenlijk. Nee, waarom net? Geen idee. Maar je bent toch heel muzikaal? Ja. Wat vind je dan een heel leuk instrument? Saxofoon. Ik heb de eerste prijs gewonnen met een muziekconcours. Dat meen je net. En wat voor stek gaan spelen? Wonder Warthog. Als je naar die thuis jost, wat is dan het smarigste plakje? Ik denk de wc. De gootsteen ook. Oh, de gootsteen ook, ja. Waarom is hij zo smarig dan? Nou, soms zit het allemaal haar in. Oh. Nee, Helle stoot er dan nu of leest het lezen? ik laat het liggen. Oh, zo eerlijk. En hoe ziet het er dan op straat uit bijvoorbeeld? En we hebben allemaal containers en hebben we vuilnis en stel dat dat nooit meer opgehaald wordt. Ja, die vuilnis die zou dan zo groot zijn. En het zou dan echt heel erg stinken en alles. En dan komen allemaal muggen. Ja, maar te hygiënisch is ik weer net goed. Nee. Hoe zit dat? Als het heel hygiënisch is, dan is het net een goede afweersysteem. Dus als het een liedje griepje krijgt en in je lichaam is er net ongewend, die heeft er nog net genoeg soldaatjes voor. Hoe kun je nou het beste een goede weerstand opbouwen? Maar sabisa, ik wil volle boetebeeldje en dat is gewoon heel gezond. Hè. Dan krijg je echt gewoon frisse lucht binnen. Te gek man. Nou, Jim vindt het heel belangrijk om hygiënisch te wezen. Maar kijk, dat Hesselsijd vind je het ik belangrijk om af en toe even lekker smarig te wezen als een barig, zodat je wat weerstand opbouwen kan. Nou, ik denk dat het schreeuwteam Jim weer aan de slag kan om een lekker vies veske te schreeuwen. Nou, genoeg vieze praatjes, want het is nou aan het schroeteam om een skinvel papier met prachtige Frieske woorden te vullen. Ze gaan aan de slag met een tekst over een jongen die het niet leveren wil dan lekker in de drek watje. En dat smiet vanzelfs thuis bij Heid en Mem wel eens wat irritaties op. Roek je hem dat? Het roept je naar studio. Een mix van instrumenten, stoffige kleedjes en muzikantenzwit. Hij is best een beetje muf, maar als het om de helft regent, de lekkerste geur van de wereld. De helft wil van dit onderwerp een bak energie om zo het gevoel op te roepen dat de haarpersoon van dit versje net te houden is als het om boetenwatching gaat. En hem niet onloekt van wat oren daarvan vinden. 1, 2, 3, 4. En waarom bij de schreeuwers? Die hebben zo hard werken dat zij ook een beetje naar studio roeken. Klinkt goed. Hoe zou het eens maar de tussenstand van de Songmaker-poll wezen? Yo, er staat naar een polltje op het YouTube-kanaal, Sjoen. Ja, je kunt dus stemmen op die favoriete Jong Junior noemer. En zij is een boekmaker, oftewel een songmaker. Juist, en er zijn al aardig wat songmakers die stemt houden op dit polltje. En daar is de volgende tussenstand uit kan. Ja, nog hield hij het een duidelijke favoriet bij de Songmakers. Vind je het echt net zelfs even te stemmen, hè? Tot kind om de finale. En dan is het no tijd voor het studioteam. Hier is CBS het Haskerfield met haar een eigen Jong Junior hit, Vies Veske. Rommel in de hoes is waar is met me te begrijpen. Spikken spannen, zoekers, kennis, haar beleerd. Maar mijn vrienden, mij smaak.
zo nooit als net van mij, nou dan best wel blien. Want beziek je maar eens om jezelf een boeten te shen. Lekker in het droge land, best die nood een fan. Want daar flit de vogel en daar valt een bord. Als die zijn wat vis er on, had er daar bij de pot. En als de smalig best van boeten wat je in het land. In elke nieuwe wat zissen, maar een sto die verstaan. Hey, wist al dat ik gelukkig ben. Als ik lekker boeten wat je kent. Zit ik nergens meer in en doe ik wat ik wil. Als ik smalig word een kind, daar is mijn het van vol. Wat een heerlijk vies versje. Ideaal voor een feestje. Of onder de douche vanzelfs. Maar wordt het ik een hit tijdens de finale show op 21 juni in de Lawaai in Drachten? Dat wachten we nog even af. Worst er nog meer Jong Junior? Check dan de socials van de lyric video, maar zorg ook op onze website. Want daar kun je een master of je speciaal voor in de klasse lesmateriaal vinden wat aansluit bij de onderwerpen van de versjes. De les over hygiëne zit nu online op www.jong.frl. Hoi! Ik wil het allerlekkerst smalig met mijn molen in een wien. Het zo nooit als net van mij, nou dan best wel blien. Want beziek je maar eens om jezelf een boeten te shen. Lekker in het droge land, best die nood een fan. Want daar flit de vogel en daar valt een bord. Als die zijn wat vis er on, had er daar bij de pot. En als de smalig best van boeten wat je in het land. In elke nieuwe wat zissen, maar een sto die verstaan.